Justerjoen om 11:00 wordt de wenning in Zuid-Ruisterveen in alle stilte binnenvallen door de politie. Al lange tijd wie er oerlijst in en rondom de wenning aan de kamp. De politie kreeg tips van verontreisde ouders dat er in drugshandel worden zoeken en kwam daarom in actie. We zijn echt de wenning binnenvallen en op dat moment waren er dus zo'n meisjes aanwezig. Nou, we hadden bewenner, een man van 27 gaan we aanhouden, een jonkje van 15 uit Drachten omdat hij ecstasy aan het verkeer was. En een man uit Koolstille van 18 die weer ecstasy aan het verkeer in die wenning. Naast ecstasy trof de politie ook cocaïne en spiert in de wenning aan. In de buurt binnen ze blied dat er wat dien is aan de drugsoerlijst. Al hier nevens gewoon al wel wat eerder ingrepen worden kind. Eigenlijk ook wel een opluchting. Dat er onderhand eens een keer ingegrepen is. Want het is eigenlijk niet normaal wat er hier eigenlijk af en aan kwam. En qua jeugd en de leeftijd. Ik bedoel, dat ze iets gebruiken moeten ze zelf weten. Maar doen we het dan zelf. En niet met al die jeugd erbij. Ik bedoel, dat is ieder op zich. Wie het schrikken dat dit in de buurt gebeurde of wie dit wel bekend? Ik woon nu 1,5 jaar hier en het was wel bekend. Ja, het was inderdaad bekend dat het niet in die zin van ecstasy en dergelijke. Maar ik dacht eigenlijk gewoon een blootje en daar houdt het mee op. Maar het is erger eigenlijk als dat ik verwacht had. Nevens vrouw van Houten kwam er ook een soort jonge band in de wenning. Vooral daar hier de buurt een soort probleem mee. Wij zeggen dan brugpiepers, hè, wanneer die kinderen van de MAVO of de HAVO of noem maar op, maar die eerste klas, ja, 13, 14, 15 jaar. Wat was is dat je wordt drugs verkocht, onder andere nog minderjarigen. En dat is gewoon iets wat we net hadden en vandaar dat wij in actie kwamen binnen. De 3 verdachten zitten nog vast. De politie sluit meer aanhoudings net uit.